beseffen dat als je niet naar de stembus gaat, dat je inderdaad geen recht van spreken, omdat je op dat moment ook niet hebt laten zien van hier sta ik voor en dit zou ik graag binnen het Koninkrijk willen zien veranderen. Of binnen het land Nederland waar je dan op dit moment voor de provincie ook voor gaat stemmen. En daarom wil ik ook aan iedereen echt een oproep doen. Ik ga hem ook even naar de camera richten hier. Ga alsjeblieft naar die stembus en ga op een partij stemmen die je aan het hart ligt. Want ik vind het gewoon zo belangrijk dat mensen van het Caribisch gebied gewoon vertegenwoordigd gaan worden in de politiek. En dat ook de stem van de Caribische Nederlander, om het zo maar even te noemen, gehoord gaat worden. En dat daar ook hun eisen kunnen worden door ingewilligd. Dat is het enige wat ik aangeef. Ik hoor dus dat de kandidaten een oproep doen. De zaal, wat vindt u daarvan? Die mevrouw heeft het filmpje ook dan nu. Ga u dan. Mevrouw, wat doen jullie eraan dat die mensen, de Antillianen, weten dat jullie bestaan? Want ik heb altijd gezegd, ik ga niet voor de Nederlanders stemmen. Ik woon hier al 17 jaar, 18 jaar. Ik heb nooit gestemd. Tot ik vandaag hier kom en ik heb het gehoord. Maar elke keer dat je vraagt van welke Antillianen zitten in de partij, dan kom ik nog niet te weten. Dus ik woonde vroeger in Rotterdam Hoofdlief. En ik weet zeker dat heel veel mensen daar niet weten dat jullie bestaan op de lijsten. Maar hoe kunnen jullie een propaganda maken of iets maken dat de mensen weten? Maar ze weten het echt niet hoor. Nou, kijk, ze weten het echt weten of niet willen weten zijn twee verschillende dingen. Kijk, als je geïnteresseerd bent in iets, hè, kom je er echt achter over hoe of wat. Ja? De MOP doet er ontzettend veel aan, al jaren. De OCON doet er ontzettend veel aan. De PPAA doet ook van ontzettend veel aan. Kijk, vaak heeft het ook te maken, en dan moeten we eerlijk zijn naar onszelf toe, van dat mensen inderdaad ook zelf op zoek gaan van, hé, ik woon in dit land, ik heb rechten en plichten in dit land, er zijn vertegenwoordigers, mensen die mij vertegenwoordigen, daar wil ik voor gaan. Ik zal u een anekdote vertellen. Vaak kom ik mensen tegen die zeggen, allemaal, Sint, ik heb op je gestemd. En dan zeggen we op een gegeven moment, nou, als jullie allemaal op me hebben gestemd, dan moet ik inmiddels wel 10.000 voorkeurstemmen hebben. En weet je, en dat is het, hè, want mensen zijn zich heel goed van bewust. Ja? Als ik bij Sintje aanklop met een probleem, moet ik zeggen dat ik op haar gestemd heb. Nee hoor, je hoeft dat niet bij mij te zeggen, want het is mijn verantwoordelijkheid als volksvertegenwoordiger om iedere Nederlander, iedere burger, gewoon op te komen voor de rechten en plichten. Maar dat zegt wel wat. Want dat betekent wel op een gegeven moment, van als mensen dat niet doen, als er niet meer Caribische Nederlanders zijn, en noem maar op, nu zijn er dus 7 voor de Provinciale Staten, is toch meer dan 4 jaar geleden. Voor de gemeente was ook meer dan de vorige jaren geleden. Afgelopen jaar? Ja. Ik zie wel een tendens dat het een beetje weer begint af te nemen. Dus daar heeft het mee te maken. Kijk, ik heb videoclips gemaakt. We hebben van alles en nog wat gedaan. Ik kom op tv's, ik kom in de krant en noem maar op. Maar weet je wat het is? Als ik bijvoorbeeld, ik weet niet, mensen hebben selectieve waarneming. Op het moment dat ik een nieuwe Suzuki ga rijden, zit ze plotseling overal. Terwijl ik daarvoor ze nooit heb gezien, bij wijze van spreken. Dus het begint met interesse. Op het moment dat mensen interesse hebben, gaan ze op zoek. Uw interesse is gewekt. Daarom bent u gekomen. En dan krijgt u al die informatie. Maar die interesse moet eerst gewekt worden. En dat wordt pas gewekt op een, inderdaad, ik ben met u eens, dat mensen een confrontatie krijgen met wat dan ook. Of met een probleem of wat dan ook. Maar zij is ook een categorie, en daar ben ik heel eerlijk in, is wel een categorie van mensen die gewoon stevig zeggen, ik ga gewoon niet stemmen. Ik wil niks te maken hebben met Nederland, etc. Ze bekijken het maar, wat ze ook doen. Ze denken aan hun eigen zak en noem maar op en zo. Het zijn allemaal zakkenvullers. Kijk, daar kan ik allemaal niks mee. Dus ik zeg gewoon van, ik ben heel blij dat u bent gekomen en dat u deze informatie mee hebt. Zeg maar, ja kijk, het is niet nu dat ik naar dingen zoek, maar qua informaties en dergelijke, ja, je ziet die mensen wel, zeg maar, als met foto en dergelijke, maar een dergelijke informatie van toen de tijd woonde ik in Hoofdlied. Ja? En de mensen lopen daar, je krijgt bijna
niks om te zeggen van, oh, daar is een Antilliaan die heeft zeg maar uitgesproken van dit en dat en dat en dat. Begrijp je? Ik ben nu in Den Haag, dus dan krijg je meer dingen te horen en te weten dan dat ik toen in Hoofdvliet zat, zeg maar. Maar mag ik aan toevoegen? Mevrouw Sintje heeft er heel veel punten gelijk. Maar als je kijkt dus naar de provinciale verkiezingen, als je kijkt dus naar de media, radio of televisie, dan ben ik uitgenodigd om via Wereldomroep wat te zeggen. En ik ben uitgenodigd via een Antilliaanse programma hier in Den Haag om wat te zeggen. Maar de Hollandse media, laat me dat zo uitdrukken, die vragen alleen maar de grote partijen. En nou is Sintja gelukkig toestand, dus dat zij ook in de picture zit. En dan komen die mensen bij elkaar en ik heb gekeken dus op de nationale televisie, ik heb gekeken ook op de TV West en zo. Dan worden politieke debatten gegaan en dan is het alsof het om een nieuwe regering gaat en niet om provinciale staten. Ik denk bij mezelf, mijn god, we hebben over provincies, we hebben over de problemen van de provincies, we hebben hoe moeten we dat oplossen? En er wordt gesproken alsof de regering moet vallen. Er wordt gesproken als ik weet niet allemaal. Ik zeg, laat het over 2 jaar, dan mogen jullie, laten we zeggen, alle toeters en bellen opengooien. Maar we hebben het nou over provinciale verkiezingen en we hebben ook provinciale problemen. En daar moeten wij ook praten. En als er iemand in de Tweede Kamer, als Sintja Ortega naast me zit, ze zal deels een beetje van de dingen meenemen, maar ze gaat vooral over provinciaal praten. Maar in de media, nou, ik dacht met mezelf, gaan we nou een nieuwe regering kiezen of gaan we provincie kiezen? Oké, dat is een vraag van die mevrouw en dan die meneer. Ik wil u vragen hoe het komt dat jullie jullie kandidaten van Caribisch-Nederlandse afkomst zo laag staan op de lijst. Dat is mijn vraag. Ja. Maar mijn vraag afsluiten op haar vraag is van hoe staat de verhouding kwantitatief? Juist. Want je kan heel veel zeggen van nou heel veel, in vergelijking met 4 jaar geleden zijn veel meer kandidaten van Caribisch-Nederlandse afkomst. Maar als ze laag staan op een niet verkiesbare plek. Nou, dat is de partijleden die beslist wie op welke plek komt te zitten. De leden van de partij. Dat is in ieder geval een uitdaging. Ik bedoel 135.000. Hoeveel mensen wonen in Zuid-Holland? Zuid-Holland, in Flevoland. Ik weet niet, iets minder. Kijk, partijen kiezen inderdaad ook altijd op basis van, ja, iedere partij die gaat op een bepaalde manier om met die lijst. Ik kan alleen maar zeggen hoe onze partij omgaat met de lijst. Ik sta op 16 en ik moet u eerlijk zeggen, ik vind dat ik nog hoog sta. Maar in principe ben ik lijstduwer, hè. Ik ben lijstduwer. Ik ben op de lijst gaan staan omdat veel Antillianen, vorige keer bij de Provinciale Staten, hebben ze me opgebeld. Het was zelfs zo dat iemand in een stemhokje stond en die heeft iemand anders opgebeld. Help, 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 ik zie Sintja er niet op staan. En die persoon heeft me gebeld en zei, Sintja, die ene persoon zit in een stemhok, help, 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 waar sta je op de lijst? En toen heb ik gezegd, ik sta niet op de lijst. Dat is Provinciale Staten. Ik ben parlementslid. Dus nu ook heb ik gesproken met mensen. Ja, maar die Provinciale Staten, we kennen die mensen niet, et cetera. En toen heb ik gezegd, oké, dan ga ik als lijstduwer, gewoon voor de zichtbaarheid, ga ik op onze lijst staan van de ChristenUnie. En dan sta ik nog hoog. Ja, maar ik vind het een beetje raar. Dus zeg, sorry, mag iets Eigenlijk niet. Maar het is spontaan. Ja, want u zegt steeds, u bent lijstduwer, maar u staat niet op de laatste plek. Dus maar daarom zeg ik dat ik inderdaad hoog ben uit nee, ja. Ik ben niet verkiesbaar. Beste Sintja. Weet je waarom ik het hier zeg? Want ik ben niet bezig met kiezersbedrog. Daarom zeg ik het hier gewoon aan het publiek dat ik niet verkiesbaar ben. Mijn roeping, mijn taak is in de Tweede Kamer.
En ik ben op die lijst gaan staan voor de zichtbaarheid, voor mijn partij, voor mijn achterban. Maar Cynthia, dan zou ik zeggen, ik zou het toejuichen als je tenminste had gezorgd dat dan op die lijst van jou een Antilliaan of tenminste een migrant of een andere migrant komt zitten. Maar ik heb je lijst bekeken, dus Cynthia is Antilliaan. Sorry. Ik ben helemaal met u eens hoor, dat ga ik ook niet recht trekken. Of niet recht breien. Luister, ik heb heel veel respect voor je hoor. Dat ga ik ook niet recht breien, want ik ben helemaal met u eens. Mijn partij heeft een bepaalde traditie, die komt ergens vandaan. Dat is inderdaad de GPV en de RPF. Die komen uit reformatorisch. Ja? Christenen, vooral vanuit onze achterban, die zijn evangelisch, protestant of pinkster of katholiek. En wat ik nu mee bezig ben, ook binnen mijn partij, is om te kijken op welke manier kan ik nog meer mensen mobiliseren voor de ChristenUnie. En daar ben ik echt mee bezig. Dat is wel goed. Ik ben er gewoon mee bezig. Ik heb net ook laatst hadden wij als de partij een soort debat georganiseerd voor jongeren. En er zijn best wel een heleboel jongeren op afgekomen. En ik heb nu ook gezegd, ik ga een masterclass starten om jongeren nu gewoon inderdaad te zeggen, word alsjeblieft actief. En ik ga jullie daar zelf in begeleiden. Dus ik doe er echt alles aan. Ik vind het sowieso, vind ik het mooi dat ik voor de tweede keer ben herkozen. Oké. Ik wil het antwoord van de VVD willen horen. Ja. Ik zie twee vingers en we van jou nog niet gehoord. Ja. Ik heb vorig jaar was ik kandidaat voor de gemeenteraadsverkiezingen en dit jaar was ik eigenlijk ook niet voornemens om mee te gaan doen. Ik ben dus uiteindelijk vanuit de partij gaan vragen op een gegeven moment of er meerdere mensen op de lijst willen staan. Dat heb ik gehoor gegeven, omdat ik vind dat je als je op een gegeven moment politiek actief bent en je op een gegeven moment wel ergens in zit, dat je dan op een gegeven moment ook die verantwoordelijkheden moet nemen. In die optiek heb ik dan ook mij aangemeld voor Provinciale Staten. En ik heb mij ook gewoon daar open over uitgesproken hoe dat gegaan is. En ik moet eerlijk zeggen, als ik ga kijken naar mijn leeftijd, mijn politieke carrière om het zo maar te benoemen, dat ik het aardig ook al hoog vind staan op de 16e plaats. Als je dan wordt gekozen met mensen die al wat langer in de politiek zitten. Dus ik ben wat dat betreft helemaal niet ontevreden met mijn positie. Sterker nog, als ik ga kijken wat er onder me zit, dan mag ik me daar toch wel mag ik daar wel trots op zijn, zeg ik. Dus dat is voor mij ook een punt. Wat ik ook wil zeggen is dat ik ook daarnaast als tweede voor mezelf natuurlijk ook zoiets heb van, je wil natuurlijk ook laten zien van, hé, er zijn ook mensen die bereidwillend zijn, ook van Antilliaanse afkomst. En dat is ook een gezicht weer dat je laat zien van, goed, je kan niet altijd de eerste zijn, dat is niet in de politiek ook mogelijk, maar je wil wel laten zien van, hé, ik ben wel politiek actief en ik blijf ook politiek actief en ik probeer daarnaast ook gewoon nog steeds in de maatschappij mijn verantwoordelijkheden te nemen en ook maatschappelijk actief te blijven. Dus wat dat betreft is het niet altijd van tevoren duidelijk te zeggen wanneer je op een bepaalde plaats komt staan. Inderdaad, wat er gezegd wordt, binnen de partij wordt op een bepaalde manier voor gekozen. Er is een kiescommissie, die gaat uiteindelijk mensen eerst interviewen en vragen van, goed, wat zijn je bedoelingen, wat wil je bereiken. Vervolgens, inderdaad, mogen de leden daar ook nog eens een keer op die advieslijst hun mening over geven en vanuit die optiek wordt dan uiteindelijk die lijst bepaald. Maar ja, ik ben niet, wat er in het verleden ook wel eens gezegd is, van mening dat er binnen mijn partij wordt gekeken, en zeker niet binnen de VVD, van we moeten zoveel allochtonen of mensen van een andere afkomst, minderheden of hoe je ze ook wil benoemen, op de lijst hebben staan. Want ook bij de gemeenteraadsverkiezingen ben ik gewoon gekozen op basis van mijn kwaliteiten. En ik moet eerlijk zeggen, als je na 1 jaar lidmaatschap al meteen op de lijst mag komen te staan, vind ik al een aardige prestatie. En na 2 jaar op een provinciale lijst, dan mag ik echt niet klagen dat ik niet op de eerste 10 plaatsen sta. Oké, helder. Nee, ik wilde, volgens mij, Cynthia heeft eigenlijk altijd, sorry mevrouw, altijd antwoord gegeven op de vraag. Het heeft met elkaar te maken. Ik woon in de Bijl, in Zuidoost. En daar zijn een aantal jaren echt goed voor 3-4 zetels in de stadsraad. Dat is echt lokale overheid. Maar omdat we niet gaan stemmen, is een genees leven met op gaan stemmen. Klaar, punt uit. Dus we komen hoger. Zo werkt het. Een partij wil gewoon stemmen hebben. En als we niet gaan stemmen, moet onze kandidaat gewoon 10 keer harder vechten om hoger te komen. Zo werkt het. Nibrat El-Bayrak van de PvdA haalde 100.000 stemmen. Alle Turken gingen op haar stemmen. Dat geeft gewoon kracht, power. Zij kan eisen wat er staat op die lijst.
Joyram kon dat niet doen. Dus het heeft met elkaar te maken. Zichtbaar zijn. Ja. Oké, iemand anders in de zaal? Mevrouw, ja, dat is waar, sorry. Ik ben met meneer Rasmijn eens dat de promotie die in de media komt, dat het lijkt alsof we moeten gaan stemmen voor het generaal, dus voor het land. Maar nu moet iedereen gaan stemmen op iemand die misschien niet kent. Ik wil van jullie alle drie weten, jammer dat die meneer weg is, waarom zou ik op de Unie van Democraten moeten stemmen, waar ik woon? Waarom zou ik voor de ChristenUnie moeten stemmen en waarom zal ik voor de VVD moeten stemmen? Welke provincie woont u? Ik kom vanuit Alphen aan de Rijn. Ik vind voor vraag zie je, waarom moet die mevrouw op uw partij gaan stemmen? Heeft u de stemwijzer ingevuld? Wat zegt u? Heeft u de stemwijzer? Ja, ik ga stemmen. Ik ga stemmen. Stemwijzer. Heeft u de stemwijzer ingevuld? Nee. Kijk, ook kan die maakt er ook reclame over. Dat is een manier om te kijken van welke partij past het beste bij mij. Dat is op basis van allerlei stellingen. Gaat u invullen vanuit wat u vindt. Of het goed is, of u het eens bent of niet eens bent. En op een gegeven moment zegt hij, oké, die en die en die partij passen het beste bij u. Ja? Als u ChristenUnie, die staat sowieso, als we kijken naar de provincies. De provincies, hun kerntaken, dat is milieu, dat is ruimtelijke ordening, dat is regionale economische ontwikkeling, dat is infrastructuur. Als je gaat kijken naar de ChristenUnie, waar we in ieder geval voor staan, is dat wij willen sowieso heel hoog inzetten op milieu, omdat wij gewoon een partij zijn die zeggen van we moeten de schepping moeten we gaan beheren, sowieso. We zijn geen voorstander van meer asfalt, bij wijze van spreken, omdat wij vinden dat er meer hogere CO2 uitstoot, etc. We zijn, als we kijken, we zijn veel meer een voorstander van wat ik heb aangegeven, verdichten. Dus dat meer mensen in de steden gaan wonen en dat we inderdaad de landschappen en de natuur gewoon behouden en conserveren. En met betrekking tot de regionale economische ontwikkeling vinden wij dat er meer werkgelegenheid moet komen. En daarom vinden wij ook dat de provincies daarin een taak hebben. Want op dit moment is het zo dat bijvoorbeeld, ik werk veel contacten met mensen met een beperking of mensen aan de onderkant van de samenleving, die gewoon op dit moment wel opgejut worden om te gaan werken, maar er is gewoon geen werk. En wij zijn er in ieder geval voorstander van dat er meer bedrijvigheid gaat komen, zodat er meer banen gecreëerd gaan worden voor deze mensen. Daarnaast is mijn partij echt een voorstander met wat te maken heeft met krimp. 3 jaar geleden of 4 jaar geleden hebben wij als ChristenUnie in de regering gezeten en toen is voor het eerst krimp echt goed op de politieke agenda gekomen. En wat is krimp? Krimp heeft te maken met bevolkingsdaling. Je hebt nu een aantal plekken in Nederland die helemaal aan het verpauperen is omdat iedereen wegtrekt. En dan is de vraag, hoe ga je dat oppakken? En wij vinden dat wij dat nationaal moeten oppakken. Ik heb gepleit voor in 2040 zal er 60% van de gemeenten te maken krijgen met krimp. En nog steeds is de overheid bezig met ad hoc beleid. Ik zeg nee, je moet dat nu tillen op nationaal niveau. En dat willen wij graag zien als ChristenUnie. Waarom de Unie, waarom u op de Unie moet stemmen? De Unie heeft een aantal idealen, maar belangrijk voor de Unie is inderdaad, wat ik ook eerder heb gemeld, het eerste artikel van de grondwet, dat zeg ik nog een keer, ik ga niet voorlezen, het gaat om de essentie. Gelijke gevallen, gelijke behandeling, gelijke kansen en gelijke rechten. Dat is heel belangrijk. Als je die hebt, dan kan je verder gaan werken. En zoals het is, bevorderen van een hele sterke economie. Daardoor kan je werk creëren. Maar, prachtig als er werk komt, maar dan moet iedereen naar ratio een voldoende inkomen hebben. No cheap labor.
niet onderbetaald, niet terugbrengen zoals de Polen voor 3 of 4 euro per uur moeten werken, terwijl het wettelijke minimum op 17,5 euro staat. Geen enkel land is vooruitgekomen met cheap labor. Kijk maar naar de onderontwikkelde landen waar cheap labor bestaat, ze komen nooit op vooruit. Dus als je werkt, moet je wel betaald worden aan het werk wat je doet. Dan hebben we ook de werkloosheid moet krachtig besteden worden. Dan hebben we een aantal dingen, de sociale voorzieningen en arbeidsbescherming. Dat hoort allemaal erin. Ik kan alleen zeggen dat de mensen die dit gedachtegoed houden, die hebben als voorbeeld Obama gekozen. En die hebben Obama yes we can. Wij zeggen, ik zou het wel zeggen, zie no spoor, mano obra. Er moet werk gedaan worden. Het komt niet vanzelf. En we willen onze mouwen uitstropen, proberen dit te bewerkstelligen. Oké, bedankt. En Alex, daar zou op jou en jouw regio gestemd worden. Nou, wat ik zeg, want om die mevrouw de vraag in te gaan, ik kan natuurlijk niet voor de VVD Zuid-Holland spreken, omdat ik niet precies hun partijprogramma weet. Maar wat ik wil aangeven waar de VVD voor staat, ruimtelijke ordening en milieu zijn twee af en toe contrasterende dingen. Zeker als je gaat kijken naar infrastructuur. Op het moment zijn er namelijk nog steeds mensen die hun dagelijks leven gewoon te vaak in de file moeten staan. Als ik bijvoorbeeld in onze provincie kijk, het wordt al steeds wat beter, maar je gaat wel steeds terug naar een periode kijken van hoe het daar voorheen was. En daar bleek gewoon dat je gewoon 2 uur lang in de file stond. En sommige mensen stonden misschien wel 3 uur lang in de file. En daar vinden wij sowieso dat daar wat aan gedaan moet worden. Die fileproblematiek, dat moet gewoon opgelost worden. En ook is dat een optie voor het milieu te verbeteren. Want als je in de file staat, stoot je ook meer uitstootgassen af, CO2. En dat is ook niet bevorderlijk voor het milieu. Maar er moet wel een gedegen verhouding zijn tussen wonen, werken, infrastructuur en milieu en natuur. En daar zijn wij toch wel best wel duidelijk in dat we wel zeggen van goed, het huidige waarin mensen moeten leven, in de file staan bijvoorbeeld. En dat je niet de hele dag alleen maar bezig bent met op en neer rijden naar je werk en dat je daar alleen maar bezig moet zijn. Dat vinden wij wel een belangrijk punt. Dat is een van de punten waar de VVD wel voor staat. Nou, fantastisch. Wij willen wel openbaar vervoer. Daar moet meer in geïnvesteerd worden. Goedkoper. Ja, goedkoper maken. Dames en heren. Ik heb nog één ding, en dat is echt voor onze doelgroep, vooral Zuid-Holland, heel belangrijk, is de jeugdzorg. De jeugdzorg, die gaat, de plannen zijn dat de jeugdzorg overgegeven gaat worden naar de gemeente. En wat we in ieder geval in Zuid-Holland voor willen waken, dat dat op de verkeerde manier gebeurt. Want vooral onze achterban komt heel veel in problemen met de jeugdzorg. Dus wij kiezen er echt voor dat er echt iets als een soort warme overdracht gaat plaatsvinden en dat er ook die professionals en die deskundigen gewoon aanwezig zijn. Want wij vragen ons af, als die jeugdzorg echt naar kleine gemeentes overgegeven gaat worden, wat er gaat gebeuren. Dus we zijn veel meer voorstander dat er meer regionale samenwerking gaat komen met de verschillende gemeenten, zodat in ieder geval de jeugdzorg goed opgepakt gaat worden. Oké, dames en heren. Jullie hebben gehoord, we hebben kennis kunnen maken met de kandidaten. Ook meneer Kampenveen, GroenLinks. We weten, er zijn 3 kandidaten uit Noord-Holland. 2 uit Noord-Holland. Wat is die ene meneer nog meer? 2 uit Noord-Holland. Oh ja. Nee, waar komt het vandaan? Flevoland. Dus de kandidaten, Antilliaanse kandidaten. We hebben er 4 hier en er zijn 3 die we hier niet hebben gezien. Het is erg belangrijk, we hebben gehoord, we hebben kennis gemaakt met onze kandidaten. En ze hebben duidelijk gemaakt, en dat is erg belangrijk, als je niet gaat stemmen heb je geen stemrecht. En een van de belangrijke dingen die gevraagd zijn, is waarom staan jullie laag op de lijst? Onze kandidaten hebben verteld dat ze niet laag op de lijst staan. Maar wat er wel gezegd is dat er veel te weinig Antillianen op de lijst staan. Omdat blijkt dat als je gaat tellen, Antillianen niet gaan stemmen. En wat betekent dat? Dat niemand geïnteresseerd is om Antillianen op de lijst te plaatsen. Want waarom zou je Antillianen op de lijst zetten? Want je krijgt toch geen stemmen. Caribische Nederlanders, alsjeblieft stemmen. Want we hebben een recht in dit land. En dat recht te mogen uitoefenen
moeten wij politiek participeren. En op veel niveaus, maar zeker ook politiek. De mensen die hier zijn, wil ik vragen, bedankt deze avond, bedanken onze kandidaten, de heer Jacques Rasmeijn. Bedanken Steven Ortega. En bedanken Alex de Graaf. En zeker ook Leo Kampenveen. Ik weet dat jullie nog meer vragen hebben. Ik weet niet of ze blijven. Maar één van de dingen die we kunnen doen is even nog een kleine borrel drinken. One for the road. Niet te veel, want je weet. Waar valt dat onder? Alcoholbeleid, provinciale staten, gemeente of land? Land. Let op alcoholbeleid. Dankjewel en fijne avond.